Een nieuw platform midden op de tribune dat handicapten zelfstandig komen kennen. En dat nieuwe plakje moet vanzelfs wel even uittest worden. Mark Thibautier is ben aan een lichamelijke handicap en kreeg daar een visuele behandeling bij. Hij is al jaren een groot fan en altijd op het handicapte plak aan de zijkant van het veld te vinden. Hij is wie is mij het nieuwe stekje. Het is voor mensen met een behandeling zeker hartstikke mooi dat je nou verschillende plekken in het stadion hebben waar je zitten kennen. En ja, ik vind alleen nog maar mooi dat er in de toekomst terug clubs zo uitdacht wordt. Door de visuele behandeling van Mark had er maar 50% zicht. Ik reageer een heel soort op Nieuw-Noord. Door die man, hoe die reageren en gewoon hoe fanatiek dat ze binnen, daar ging ik in mij. En daardoor krijg je wel een heel soort van de wedstrijd mee. No snijn, tussen Feyenoord zal Heerenveen de nieuwe plak in gebruik nemen. De wedstrijd zit al volslijn in het teken van de gehandicapte sport. Een van de dingen die we gaan doen is onder andere de shirts die gedragen worden tijdens de wedstrijd worden gesigneerd door de spelers. En die komen na afloop van de wedstrijd beschikbaar voor een veiling. En mensen kunnen daar nu alvast naar de website van Fonds Gehandicapten Sport /Heerenveen kunnen ze vast terecht voor meer informatie. Dus we hopen natuurlijk dat alle fans gaan bieden op die shirt. En dan hebben we ook een mooi bedrag voor het fonds. En dan kunnen wij weer dit soort initiatieven ondersteunen. Voetbalclubs maakt je vaker plak van handicapten, maar het is voor het eerst dat zo'n zelfstandig plak volslijn integreerd is in het publiek. Voorzitter van de Wiel is dan net Grutsk. We hebben hier nog mensen die ik zelfstandig zeggen van ik ga een seizoenkaart en neem mijn kameraad of vriendin of weet ik waar mij. Dat is ook mogelijk. Dus we op zich hebben we voor alle niveaus en alle mogelijkheden hebben we op dit moment invulling. En we zien hoe dat verder gaat vanzelfs, maar het is natuurlijk hartstikke mooi. Je krijgt meer het idee dat je net ergens een plakje hebt waar het apart zit van de mensen. En dat je gewoon tussen je eigen supporters zit. En nu is het nog wachten rond het moment dat Mark voor het eerst juichen kind vanuit naar je plakje. Yes! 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 Yes!